ik heb even iets op te biechten. Zodra ik s'avonds klaar ben met werken en ik mijn laptop dicht wil klappen, dan kan ik het toch niet laten om even de website van Voor de Kunst te checken. Om te weten of er nog bijgestort is. Voor de crowdfundingsactie van de Pasmalati. Die deze zomer op 23 en 24 augustus in Hoorn plaatsvindt in Schouwburg, het park. En ik weet dat jullie al gestort hebben. Met gulle hand, echt, zijn we super blij mee. Maar willen jullie het ook nog even aan je vrienden vertellen, en aan je familie? Als tegenprestatie voor een donatie kun je bijvoorbeeld ticket voor een concert van Masada als tegenprestatie verwachten. Inclusief een entreebewijs van de Pasmalati natuurlijk. En we hebben nog veel mooie andere tegenprestaties. Dus zeg het voort en doneer. Daar zijn we echt super blij. Dan kan ik elke dag nog even checken.